Ja, doelpunten. Ja. Heel belangrijk, daar leef ik voor natuurlijk. Als het gaat om een onderlinge doelpuntenstrijd staat Van Zijl met 1-0 voor tegen Braken. Van Zijl is pas 21 jaar en speelde tot voor kort bij SC Leeuwen, diep in het amateurvoetbal. En de verschillen met de profs zijn groot. Ik moet wel nog steeds aan mijn fitheid werken, natuurlijk. Maar ja, ik vind dat ik het oké invul. Dus, maar toch moet ik nog een beetje wennen aan de intensiteit, zeg maar. Het leven van een voetbalprof gaat dus niet over rozen. Daar weet Sven Braken met zijn 32 jaar alles van. Als je op een gegeven moment in de jeugdopleiding bij MVV komt of bij welke BVO dan ook, ja, dan is er gewoon toch concurrentiestrijd. Hè? En dat begint dan al op jonge leeftijd. Ga je wel door, val je af. En het is veel minder vrijblijvend en veel minder hobby dan dat het vroeger was. Dat plezier, geen druk, gewoon je hobby uitoefenen. Dat vind ik, dat is het verschil met het profvoetbal eigenlijk. Toch net iets meer opletten op voeding en drinken, et cetera. Ja, en het niveau op het veld natuurlijk. Maar als kind hadden ze allebei voorbeelden of, nog sterker, idolen. Ik had vroeger altijd Robin van Persie. Dat is gewoon echt een idool voor mij. Ik vind ja, echt spits. Lewandowski wel een hele goede spits. Harry Kane, een goede spits. Ook, ze noemen altijd de dikke Ronaldo, hè? De Braziliaanse Ronaldo. Maar ja, ik kon ook van Wesley Sneijder, Rafa van der Vaart, Kaka. Ja, allemaal hele mooie spelers waar ik enorm naar opkeek. Zondag staan ze allebei in de schijnwerpers van De Koel in Venlo. In een onderling duel waar in de historie door de jaren heen altijd wel gescoord wordt. Prachtig doelpunt van Krooij. Van Zijl scoorde nog niet tegen MVV. Braken maakte zijn mooiste uitgerekend in het shirt van VVV in de Geuselt. Op weg naar zondag hebben ze wel nog een boodschap voor elkaar. Ze kunnen wel een zware ploeg verwachten die vol gas geeft en die wel wil winnen. Dus ze moet zich wel klaarmaken. Ja. Ik wens hem succes, maar niet te veel zondag.